Goedenavond. De jaren 90. De muur gevallen, Europa verenigd, de welvaart door het dak. In de herinnering is het zo'n optimistische, voorspoedige tijd. Maar kijkt u goed naar 45 minuten special over de jaren. De jongste in de rij van onze decennium specials. En wees verbaasd wat er allemaal aan de hand was. Leden van de Staten-Generaal. De regering doet een beroep op burgers, bedrijven, andere overheden en maatschappelijke organisaties om gezamenlijk de sociale uitsluiting en stille armoede in onze samenleving met kracht aan te pakken. De noodzakelijke cohesie staat immers op het spel indien grote aantallen mensen zich buitengesloten voelen. Profetische woorden die in 1995 maar weinig opvielen. We zagen toen vooral dat het goed was. Het communisme gevallen, sowieso een einde van de ideologieën, paarse samenwerking in ons eigen land, harmonie. Wat we veel minder zagen was de onvrede die ondertussen groeide. Aan de onderkant van de samenleving, zoals dat dan heet, bij de bevolkingsgroepen die niet profiteerden van de voorspoed, maar misschien ook wel bij anderen. Want als de tijd toen zo harmonisch was, waarom dan een hang naar bungee jumpen, dansfeesten, survivalen, hevige kicks? We gaan u onderdompelen in 3 kwartier archiefbeeld uit die jaren dat ook zelf nog eens bevangen werd door een vreemde onrust. Want wat waren het er veel, die beelden. Nederland 1 en 2, maar nu ook 3. Er kwam commerciële televisie, dagtelevisie, internet. Een beeldbombardement dat heftige emoties aanjoeg. Hoe goed alles ook leek te gaan. I paid my dues, time after time. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I'm gonna lose. I bring you our warmest greetings. A new year is dawning around the world, the first year of the last decade of the 20th century. And as the world looks back to 9 decades of war, of strife, of suspicion, let us also look forward to a new century and a new millennium of peace, freedom, and prosperity. Waarom moeilijk doen als je kunt winkelen met je pincode? Betalen met je pincode. Snel, safe en simpel. Amsterdammers, daar is hij dan. Welkom Nelson Mandela. So to continue to apply sanctions against South Africa, the people of Europe and the people of Holland in particular are fully behind us. We respect you
We admire you. And above all, we love you. Slag Jeltja Hania. Welkom terug allemaal bij dit tweede deel van Veronique, RTL Veronique's openingsprogramma. We beginnen met Rocco Granata en Bella Italia. Spaghetti, mozzarella, pizzaiola, parmigiano. Lasagne, cannelloni, vino rosso, baccalà. De Radio Nieuwsdienst verzorgd door het ANP met het nieuwsbulletin van 8 uur. In Maastricht begint om 9:30 de beslissende fase van de Europese topconferentie. Nog twee grote problemen staan een akkoord over de politieke unie in de weg. De top is geslaagd. Al zeg ik er direct bij dat er is ongelooflijk hard onderhandeld. En af en toe had je wel het gevoel, nou komen we er wel uit met z'n allen. En zijn we inderdaad niet bezig om te veel van het resultaat af te knabbelen. Dat de bakker me dag ging zeggen. Dat hij zegt, bonjour Jean. En s'morgens even de croissant met de koffie tussen de mensen uit het dorp. En met name in de winter hebben ze dus niets te doen. En dan denk je, ik mag erbij zitten. Wat leuk. Ja, ik vind dat heerlijk. Gewoon dat ze niet weten wie ik ben. Joden staan te wachten. Ze zijn ingelicht. Als ze een beetje lef hebben, staan ze gewoon te wachten aan boord. Ze weten waar we aankomen. Dus dan staan ze daar gewoon met een paar honderd man te wachten. Dat is gewoon de hoofd. Maar wat gebeurt er dan? Dan breken we er doorheen. Hoeveel politie er ook staat, weet ik zeker. Wonen wij gewoon in Marokko of in Turkije. Nou, dat past gewoon niet. Je kan ook niet een wilde tijger bij een gewone kat douwen.
u wou ze toch liever niet. Neem nou daar dat gezin, boven mij, driehoog, heeft 9 kinderen. En dan ga ik met Dries praten. Hij woont al zo lang in Holland. En dan staat hij, ik heb 9 kinderen. Mijn kinderen allemaal een moeilijke. Zo staat hij dan. Jij zien, jij mijn kinderen een klap geven. Maar als je er een daaijakker geeft, moet kijken wat er gebeurt. Ritueel slachten, ja. Lijkbezorging overeenkomstig de islamitische rites, ja. Andere zaken, besnijdenis van meisjes, nee. Het thuishouden van islamitische meisjes die naar school moeten gaan, als ze de puberteit hebben bereikt, nee. Polygamie, nee. Heel duidelijk. Met dit soort opmerkingen, meneer Bolkestein, met alle respect, speelt u toch in op angstgevoelens onder de Nederlandse bevolking voor de islam? Maar mevrouw, als u nou iets wilt doen om Nederlanders naar de Centrumpartij toe te jagen, dan is het om de zaken niet helder en open en bloot op tafel te leggen. Wij zijn er wel voor dat ons land in de eerste plaats voor de Nederlanders is. Nederland is voor de Nederlanders en dat moet zo blijven. Gevestigde orde in aan het drijven. In the past, to have effect in the world, you had to whisper only into the ear of one person, into the ear of the king or the pope. But now you have to whisper into the ears of the millions. Ik zeg niet dat die buitenlanders er wat aan kunnen doen. Dat natuurlijk niet, maar het beleid van de gemeente, daar klopt natuurlijk helemaal geen zaak van. Hé, hey, ik woon op 119, ik zit rondom tussen de buitenlanders, om het zo maar grof te zeggen. Kijk, daar wil ik je niet discrimineren, want ik heb hele goede vrienden als buitenlanders. Maar het gaat gewoon om het idee wat dus gewoon de gemeente doet. Ik heb het beleid heb ik aangeklaard, weet je wat ze nou zeggen? Nou geven ze gewoon Den Haag de schuld. Kijk, waar zijn we nou mee bezig, jongens? Hier leeft ieder voor zich en God voor ons allen. En dat is gewoon het hele eiereten. Wat ik vaststel, dat is een heel groot maatschappelijk onbehagen. Dat mensen het gevoel hebben in onze maatschappij dat die hele structuur die we met elkaar hebben opgebouwd niet meer beantwoordt aan onze behoeften, zoals wij denken dat we moeten functioneren. We onderbreken deze uitzending voor een extra nieuwsuitzending. Bij ons aan tafel is aangeschoven Gijs Wanders. Gijs. Ja, om 7:15 vanavond is er een Boeing 747, een vrachttoestel van El Al, neergestort op de Bijlmermeer. Het toestel heeft zich in de flat de Kruidberg geboord en er zou sprake zijn van tientallen doden. De flat staat in brand. Er is sprake van een enorme chaos op dit moment in de Bijlmer. Maar dit kan niet, maar dit kan niet, dat zien jullie zelf al. Thank you.
Just 2 hours ago, Allied Air Forces began an attack on military targets in Iraq and Kuwait. These attacks continue as I speak. Ground forces are not engaged. Well, there's anti-aircraft gunfire going into the sky. We hear the sound of planes. They're coming over our hotel. However, we have not yet heard the sound of bombs landing, but there's tremendous lightning in the sky. De explosie in het World Trade Center in New York is naar alle waarschijnlijkheid veroorzaakt door een grote autobom. Alle Amerikaanse politieinstanties werken nauw samen in een grote klopjacht op de daders. 5 mensen kwamen om het leven en meer dan 1000 werden gewond. De explosie leidde tot de grootste reddingsoperatie in de geschiedenis van New York. In Manhattan's hoogste kantoorkolos werken doorgaans meer dan 100.000 mensen die nu via onverlichte trappenhuizen en verstikt door rook weg moesten zien te komen. It's another smog. You can breathe. Scared to death. There was nothing. There was no communication. We had no idea what was going on. How did you get down? Did you have to walk? We walked down 97th floor. Veel mensen zaten vast in de 120 liften van het kantorencomplex. They were just laying on top of each other on the floor of the elevator with their coats over their faces. There was a husband and wife who were in there and said they had said goodbye to each other. Voor beide torens van WTC, het World Trade Center in New York, bestaat er geen gevaar van instorten. De fundamenten zijn bij de explosie niet beschadigd. Zo'n nieuwe ontwikkeling is internet. Even een museum in Parijs bezoeken, dat kan. Op zoek naar eens een wat andere reisbestemming, kijk op internet. Vaak kunt u het zonder veel omhaal op uw eigen pc binnenhalen. Problemen met een orchidee? Internet kan uit. Kan ik bij jullie pillen krijgen, jongens? Ja, natuurlijk. Wat voor pillen heb je? Die Olympic. Ja, dat zijn goede pillen. Werken lang. Oké. Okay. Leuk, lauw. Ja, dank je. Mazzel. Gebloot, vaak gebloot. Maar daar ben ik ook mee gestopt. Daar ben je mee gestopt? Ja. Waarom? Nou, ik vond het niet lekker. De actie was veel heftiger gewoon. Ik denk door die pillen en die speed dan, als we nog coke erbij gaan gebruiken, weet je wel, dan ga je gewoon klappen en dan klap je hoofd gewoon bijna. Nou, doe die warmte binnen, condensen zo. Actie is niet slecht voor je lichaam, maar coke en speed, dat wel. En dat weet ik goed. De meesten hier zo weten dat niet, maar daar ben ik me van. Kan je wel gaan survivalen in Ardennen, dat doet iedereen. En wij van Thalia dachten, we gaan iets origineels doen. We gaan bungee dive. Dit is je derde beveiliging, hè? Als ik dan een salto wil maken, moet ik naar beneden omhoog mezelf klein maken. Wat relax, jongens. Dit is het gewoon. Laat me nog een keer. Kan ik dit omhoog? Nou, alsjeblieft, moet jij achterop gaan. Elke woensdagmiddag zitten daar de fractieleiders van de regeringspartijen, vicepremier Kok en premier Lubbers de horloges gelijk te zetten, zodat alle belangrijke debatten niet in het parlement plaatsvinden, maar in de beslotenheid van dit torentje. Maar dat lijkt u wel wat. In nee, het centrum ik van absoluut de macht. Niet. Wat ik dus zou doen is meteen die ramen open. Dus die vitrage weg. En ja, wat moet je daarvan maken? Bezemhok of iets van in aard. Historie op het paleis Huis ten Bosch. Na 111 formatiedagen daalt een paars kabinet van Partij van de Arbeid, VVD en D66 de trappen af van het paleis. Voor het eerst sinds 1918 staat er geen minister van een christelijke partij rond de koningin. En de sfeer vanochtend was er echt een. Dat gaan we ook de komende jaren waarmaken. Allemaal aardige mensen.
We kennen elkaar heel goed. En daarom bij het overhandigen sta je me toe te zeggen: God zegen. Alsjeblieft. 15 miljoen mensen op dat hele kleine stukje aarde. Die schrijf je niet de wetten voor, die laat je in hun waarde. I have the horn, little bird, down by the riverside. Down by the riverside, down by the riverside. I am riding the wind that's raging on the big down by the riverside. Down by the riverside. En wat betekent dat? Dat ik veel rekeningen heb en 6 deurwaarders aan de deur van mijn. En ik kan, maar ik kan allemaal moeilijk verkoppen. En ik moet er af en toe eens een uurtje uit gewoon, anders hou ik het niet uit. Dat is niet veel, een half brood en een pot appelmoes en mayonaise en voor de rest is het niks. Als ze praten te horen, hebben we op een gegeven moment gewoon gemerkt dat hij eigenlijk heel veel brood eet en heel weinig warm eet, omdat je daar geen geld voor hebt. Nou, toen zijn wij gewoon, hebben we gewoon gezegd van, nou, in plaats van dat we het in de groenbak gooien, brengen we het naar hem toe. Ja. En zet er maar wat water bij, jongen. Dan, hoezo water bij? En dan had hij het weer goed uitgemaakt. Ja, je weet, als ik koop, als ik dat klaar maak, dan weet je dat er goed is. Zo doen wij dat. En als ik mijn aardappels, groenten en vlees, of als ik naar de frietent ben geweest en ik heb friet over of nasiballen. Draagt u elke dag eten van uw buur? Nee. Nee, dat zou niet goed zijn. Dan kan ik wel onder een beetje in de kost gaan. Hoe vaak dan? Nou, twee keer, drie keer. Mobiele brigade van de Koninklijke Landmacht. Belangrijk werk. De tijd van je leven. Jezus in od crvi, dušju, iz usta, iz oči, iz nosa. Što ćeš učiniti kad odrasteš? Što ćeš raditi kad odrasteš? To što si u nama, to ću ja njima. What they did to us, I will do to them. Je moet zich realiseren, wij zijn hier niet om oorlog te voeren. Dat mogen duidelijk zijn. Daar hebben we de middelen niet voor en daar zijn we eigenlijk ook niet echt voor opgeleid. Dames en heren, er heeft zich vanmiddag een ramp van grote omvang voltrokken met verregaande consequenties. De enclave Srebrenica is gevallen, is onder de voet gelopen door de Serviërs. Budite veoma strpljivi. Samo malo. Svi koji žele da ostanu, mogu da ostanu.
svi koji žele da napuste ovu teritoriju također mogu. Obezbedili smo dovoljno i autobusa i kamiona, bit ćete premlačeni do Kladnice. Er zijn echt moordpartijen geweest. Dat is iets wat we wisten dat er kon gaan gebeuren. De Serven hebben dat een aantal keren gedaan. Het is genocide. Verkeersinformatie. Extreem veel files. Op dit moment 67 met een totale lengte rond 880 kilometer. Ik noem u een paar voorbeelden. Op de A1 Hengelo richting Amsterdam staat ruim 70 kilometer van Lochem tot aan Amsterdam. En de A2 richting Amsterdam staat vrijwel helemaal vast vanaf Maastricht tot aan Amsterdam. Goedemorgen, dames. Goedemorgen. Goedemorgen. Hierbij open ik de vergadering van de FOM Financiën. En we gaan er goed tegenaan, want er zijn bijzondere zaken vandaag. Je weet, ik ben een oprechte Nederlands. Ik heb altijd gezegd, ook in de club, Philips. Maar elke keer als ik er instal, of ik nou een kool koop... Ja, of een poes. Ik heb poes geschreven, ik ben eraan kapot gegaan. Ja. Als je nou kijkt, dan zou je zeggen, Philips, daar gaan we weer eens in. Niet waar? En als je het gehad hebt, stap ik weer in. Ik zou... Ja, u spreekt met Helene Koers, beleggingsclub van Finans. We wilden 100 aandelen hoogopens. Leden van de Staten-Generaal. Op ons allen rust de taak om de basis voor welzijn en welvaart verder te versterken. Voortgaande groei van de werkgelegenheid en bevordering van maatschappelijke en economische participatie door alle burgers staan hierbij voorop. Waar nu allen staan, vloeide bloed. Op deze plaats werd Mijn de Tjulker als gevolg van noodloos geweld door 4 jonge mannen geslagen en geschopt. Doodgeschopt. Velen van ons lijden aan een sterk doorgeschoten individualisme. Onze persoonlijke vrijheid lijkt het enige en hoogste goed. De andere mens wordt dan al snel als hindernis gezien op de weg naar de vervulling van die wensen. En een hindernis ruim je uit de weg. Uit deze herdenking vanavond blijkt dat wij als samenleving dit zinloos geweld niet tolereren. Dit is ons protest. Light up our guns, bring your friends to come to live.
In de wijk Feyenoord, waar ik woon, kan mijn vrouw wel schichten over de straat zien schieten. Contact wordt gemeden, zeker met mannen. Zelfs oogcontact is niet mogelijk. Deze vrouwen blijven daardoor steken in een sociaal isolement. De wijk bestaat voornamelijk van de statelijke Caritas. Uitkeringen in alle soorten en maten, sociale woningbouw, een overmaat aan huursubsidie, een buitensporige consumptie van gezondheidszorg, verloedering van de openbare ruimte, grote en kleine criminaliteit. En dit nu ontwikkelt zich stukje bij beetje tot het kruidvat van Nederland. De boodschap is tweeërlei. In de eerste plaats dat Nederlanders zich bewust moeten worden van hun eigen identiteit, van hun eigen kernnormen en waarden. De tweede boodschap is dat mensen van buitenlandse herkomst en met name vanuit islamitisch-agrarische cultuurgebieden razendsnel moeten worden geïntegreerd in de Nederlandse samenleving. Ik vertegenwoordig even heel Nederland. Oké, we nemen ze allemaal. Maak maar een prijsje. Ja. Schuldig. In de nieuwe revue van vorige week werd Wim Kok uitgeroepen tot de minst hippe politicus. Nee. Maar het is ook wel een beetje waar, toch? Doe nog zo mijn best om hip te zijn, dat lukt maar niet. Interactief, zien waar we de komende tijd zijn. Wil je het zelf even proberen, met die muis? Ik kan er heel weinig van. Ik wil het wel proberen, want wat moet ik nou doen? Nou, op het moment dat we gaan dus nu bijvoorbeeld naar de podiumpagina, dan gaat het pijltje omlaag. Dus hier, ja? Nee, je hoeft nog niks te klikken. Hoe kom ik daar dan? Nee, met het pijltje gewoon omlaag. Dus nog niks klikken. Gewoon die muis bewegen. Gewoon die muis bewegen, gaat het pijltje mee. Oh, wacht even. Oh. Ja, zo, dan ga je staan op online persconferentie. Dan rol je naar online persconferentie. Wat, ja, dan hoe rol je dan? Gewoon door naar achter te trekken. Oh, ja. Wacht even. Ah. Ja? Ik moet eerst wennen met dat ding. Ik moet gewoon eens een postje zoeken met dat ding. Pakken we de problemen in de achterstandswijken niet met kracht aan, dan worden deze buurten niet alleen de ideale kweekvijver voor criminaliteit in alle soorten en maten, maar zullen zij ook de bakermat zijn voor fundamentalistische bewegingen. If you look at the streets, if you look at the people, if you look at the cars, you don't get a sense of crisis. On the other hand, people who've been... Well, I just said that and now a siren has just gone off. Tell us what you see. I don't see anything, but I can hear a siren. Today, I ordered America's armed forces to strike military and security targets in Iraq. Their purpose is to protect the national interest of the United States and indeed the interests of people throughout the Middle East and around the world. We've still got things to sort out, and some of these issues are very tricky because we've got a number of very clear decisions on foreign policy and defense and other issues. C'est difficile. Parce qu'à 15, les choses sont difficiles. Chaque pays a ses traditions, sa culture, sa constitution, ses priorités, ses craintes. De heer Pim Fortuyn met 394 stemmen is gekozen. Ik heb er zin aan. At your service.
One day, I'll sail every ocean, using my heart as a compass. Today is one day that I'll absorb every single second of. World Online, freedom of movement. Gebakken lucht, verse gebakken lucht. Het is 333 gulden per aandeel en het stijgt. En wie weet wat het waard is over een half jaar. Ja, mensen, gebakken lucht. Als een vrouw borsten heeft en dan zie je die dat spleetje. Ja. Dat vind ik af en toe wel zo erotisch gewoon. Ja. Ja. Ik heb een keer een vriendin gehad, zeg nou, zat ik 5 minuten te zuigen aan de tepels en het komt er nog niks uit, weet je wel. Wat moet eruit komen dan? Nou, die tepels moeten altijd een beetje stijf worden. Beetje ja, worden. Zo, ja. Ja. Dan, beetje, dan doe je werk goed. Moet een beetje bloeien. Zo. Ja, ja. Moet opkomen. غير المقبول في مثل هذا الصراع هو يعتدي ويدخل على أرضي ومقدساتي وينهب بترول المسلمين نحن نعتقد من واجبنا شرعا أن نقاوم هذا الاحتلال بكل ما أوتينا من قوة ونعاقبه بنفس الطرق التي هو يستخدمها ضدنا Beelden die ons een nieuw decennium in vlogen. Niet precies in 2000, maar wel bijna 2001. Een van die zeldzame gebeurtenissen die al op het moment zelf doen beseffen dat de wereld niet meer hetzelfde is. We zijn dan ook gewend geraakt om bij die dag een nieuw tijdvak te laten beginnen. De jaren 90 zijn dan de tijd waarin de oude ideologieën afliepen en we pragmatisch werden. De nieuwe jaren 0 de tijd waarin we overvallen werden door een nieuwe ideologische strijd. Vanuit een hoek nog wel die we al helemaal vergeten waren, die van het geloof. Maar als de afgelopen 3 kwartier iets laten zien, dan is het dat die strijd allang begonnen was. Diep in de jaren 90 veel meer dan we toen zagen.